Het droge waar zit er haast op, maar het weer van de morgen goed rekken. En van de middag, nou ja, nog een paar opklarings. En die opklarings zullen we joen en vannacht ik ha. De verwachting. Joen en vannacht opklarings. Een temperatuur zomaar bij de 4 graden hinnen. Misschien een buiken, maar ik denk dat we het meestens gewoon droog houden. Maar we gaan joen eerst nog wel een hudde krijgt zo'n zoon, die komt uit west en zuidwestwaai. Maar die wind die zullen staren gewoon vannacht wat deljan. Vandaar dat we letter de krijgt 3 en 4 hebben. Dat geldt vooral voor meer de provincie. Morgen dag. En daar mag je eerst nog droog waar. Maar let het toch het ruimwetter. Ik denk in het noorden en in het watergebied eerst ik nog even kans op zinnen. En de temperaturen die liggen morgen in tonen genoeg om er bij de zo'n graden heen. De wind nog altijd matig en vrij krachtig en die komt uit het westen en zuidwesten. Maar dat is een heel groot verschil bij Juster en Joert. Want het is volle reiziger. En die wind houdt hem zelfs even heel daldel. En dan terug naar de juntie de nacht. Nog altijd een rein of lichte rein. Een paar buien, een buikus. En dan op naar het weekend. En dat ziet er wat kouder uit. Sneeuw, winterse buien, witte sneeuw, zinnen. Temperatuur nu daar 4 graden. In de nacht 0 of -1. Kans op glijdens. En de wind wat meer naar het noorden en noordoosten. Ja, sneeuw. Komt het ruimwetter alweer, misschien eerst wel even wat witte sneeuw en verder een kille dag, maar zijn 4 of 4 graden. Op maandag, ik betieden rein en dan gaat de temperatuur alweer omheen richting de zongraden en zo wisselt het wat terug. Uiteindelijk kun je zeggen, het gaat wat kwakkelen, want ik denk dat we tak een beetje met sneeuwbuien hebben. Maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.